Jesus. Goed zo. Zeg, elke pijl van mijn bestemming wisselen keer terug naar de afzender. Mensen weten de glorie, de potentieel. En in de spirituele realm, ze voeren pijn om die, je bestemming, die, je potentieel om te wisselen. Als de persoon kind heeft, kan de persoon toen je kind bent, jouw bestemming, jouw doel, jouw glorie afnemen en geven aan haar of zijn kind. Of op werk, dat kan ook gebeuren. In je familie, dat kan ook gebeuren. Waar je nog bent, op school, dat kan ook gebeuren, lieve mensen. Daarom zeg dit nog eens. Elke pijl van mijn bestemming wisselen. Keer terug naar de afzender. Keer terug